Het is de vraag hoe Snits het 4-wien verliest in HC in 20 nummer vertat had. We zijn hier in de 5e minuut van de wedstrijd. Ierland Derguti. Komt de bal wat gelukkig van de voeten van Mark Hommel van der Veen. En die twijfelt net. Stiet het al na 4 minuten 1-0 voor Snits Wietswart. Prima begin van de Snitsers. Mark Hommel van der Veen. Hier liet hij keeper Diederik Egbert bang maar kansleers. Snits hier van de wien de eerste helft en Houtweek er goed onder in het begin. En weer Mark Hommel van der Veen, maar die inzet die gaat niet onken. Die WK dan niet, ja wist wel. Hier een hele goede mogelijkheid. En dan zou het schiedsrechter Maarten dubbelt dat de bal in de erem komt weer van Ahmed. Maar nevens mij kreeg hij hem gewoon op het borst en had ik de pine. Maar de strafschop is jong, maar dan een geweldige redding daar van de keeper Kevin van der Meulen. Die de inzet van Jos Hooiveld pakt. Voortletter op een WK. En dat is de kans voor Eleveld, maar het is weer het goede uitkomen van keeper Kevin van der Meulen. En Samuel de voorsprong voor Snits. En bleef er neer door als de hoekschop. Robin de Meijer. Prachtig zat hij daar zien man kwijtrekkend. En dan de voorzet. En daar staat op een nij Jan Hooiveld. Maar zijn inzet gaat over de goal heen. Aan de andere kant dan de vrije trap voor Snits. Mark Hommel van der Veen. Dan wordt de aanvallende bal hier op terug. Nikel en Soka. En wat een prachtige treffer. De 2-0. Nikel en Soko. Hij zit die bal mooi gevoel in. En dan is keeper Diederik Egbert bang maar kansleers. Wat een opstekker voor de ploeg van Johan Grote. De extra tijd bedraagt dan 1 minuut. WK hier nog eens voor de goal van Snits. Een scrimmage. En dan komt de bal voor de voeten van Jan Hooiveld. En dan mooi wat een lokkig punterke. Wordt het nog 2-1 zak krijgt voor de T. En de tweede helft het WK dan voor het lapje. Jan Hooiveld. Hij dreigt het. Gaat naar binnen. En wat een uithaal van Jan Hooiveld. Daar het Kevin van der Meulen geen antwoord op. De bal bedaart in de kruising. Een schitterende goal. En zo staat het 2 gelijk. Een domper van Snits. Maar ze pakken het weer op. Hier het zie het andere jaar. Maar keeper Bangma staat de plak. Goeie mogelijkheid voor Snits om op voorsprong te komen. De wedstrijd rent dan nooit aan. 88e minuut. Zie het andere jaar. Komt je terug naar Derguti. En die houdt het doorzicht. Zocht Ramon hier op Batalla en die prikt hem dan in de uiterste hoeken. 3-2 voor Snits, maar nog 2 minuten te spelen. Dan liep je de 3 punten voor de Snits wel binnen. Terug deze goal van Batalla. Maar dan blijkt dat de extra tijd 5 minuten is. En we zijn in de 92e minuut. De inzet. En dan de hectiek hier in het strafschopgebied. De bal komt er nu de kluts. Van de voeten van invaller Meertens. En zo is het op een valreep dan nog 3 gelijk. 1 punt van de ploeg van Johan Grote. Maar nog 4 wedstrijden erin wordt het wel penibel om degradatie te ontrennen. Wij zijn nog steeds niet kansloos en we weten waar het ontbreekt en dat is aan het scoren vermogen. Maar dat begint nu ook te lopen, hè? Want je zet een paar goede uitslagen neer. Maar we houden gewoon vertrouwen, want er zijn nu nog steeds 15 punten te verdelen. Dus, en zolang de jongens dit kunnen opbrengen, komen we een heel eind.